Ik ben Janne, dit is Willemijn, dit is Janella, dat is Mitte en dat is Leonie. Ja, en wij organiseren Schools Got Talent. Ja, dat is het eigenlijk wel. Laten we beginnen. Rea en Isabella, ik vond dat jullie het heel leuk hebben gedaan. En laten we nu naar de volgende gaan. Wat heb je hem georganiseerd? Schools Got Talent. Een talentenjacht. Een soort van Hollands Got Talent. Waar mag je al erop letten? Ja, wat als ze het goed doen. Ja. En, Regels. Ja, regels, als ze aan de regels houden. We moeten echt vooral letten, vind ik tenminste, op hoe creatief wie het goed bedacht, wie het ja, leuk om te zien. Ik meet eraf alleen, wist het al meteen. Jij bent overbodig, maar niet zo pretty little ding. Ik doe gewoon mijn eigen ding. When you say you love me, that make me crazy. Don't go after me with that look in your eye. Want die hadden en een taart gebakt en versierd en ze wouden ook nog dansen, dus zingen, dus ze hadden heel veel bedacht. En, Ja, maar Katie en Alinde. ging. Maar Katie en Alinde, die zaten een beetje meer te dansen. Oké, dan doen we gewoon Katie, Jelko. Ja, dat was... nee, die vind ik eigenlijk niet eerst. Nee, ik vind Katie en Alinde. Ja, Katie en Arlinde. Oké, dan Katie en Alinde, maar dan moeten jullie wel weten dat ik het niet mee eens ben. We hebben nu een probleem. We wouden deze 1 en 2 maken en dan zou het een beetje favoritisme of zoiets lijken. Ze heeft het gewoon eerlijk gewonnen. Ja. Je kunt toch gewoon zeggen, van, ja, je krijgt één dan- prijs. Nee, ze krijgt gewoon 2 prijzen natuurlijk. Ja, we hier een beetje een probleem met het van... Ja, Want een meisje heeft eigenlijk 2 keer een prijs gewonnen. En dat was een beetje, ja, want... en dan, en dan nee, hadden we ze echt... 2 keer eigenlijk snoep. Maar je bent al je nog wel vriendin? Ja. Ja. Wij gaan vanmiddag ook nog spelen.